heb geen controle nou, dat is wel kloot. Hey, doet hij het weer? Dit is met mijn telefoon, maar dit is met mijn telefoon, leven. Mooi. Is het nou wel goed, Martin? Ik was mijn verbinding met mijn GoPro kwijt. Ja, Marijn. Ja, ja. Dat geeft niks. Kom maar, jongens. We zijn natuurlijk wel in doorgelopen. Ja. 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 Oh. Op zich wel, oké. Okay. Nou, ik stap ook zo al, maar ik wou even tegen iedereen zeggen wat het probleem was. Dus ik heb nu mijn telefoon gepakt. Ik heb nog één opdrachtje voor hem. Dus, en dan voor Joep. En dan is het toch eens weer gebeurd. Kindertjes worden koud. Maar het is mij, je moet even kijken. Ik heb maar één kijkertje, zie ik. Dat klopt ook wel niet, klopt denk ik. Ik weet niet, ik heb geen idee hoe dat werkt. Mijn telefoon is nog niet mijn uitvinding. Maar die GoPro is op zich wel mooi werk, maar... Maar ik ben er wel, ja zeker ben ik. Dat is Joep. Vooruit, die kant. Nee, daarheen. Maar goed, ik heb nog één opdrachtje voor hem, hoor. En dan kan ik hem weer afsluiten, ja. Wat ik zeg, ik weet alleen niet helemaal waarom dat hij mijn ding is. Connectie kwijtraakte met de GoPro. En ik heb weer geprobeerd en toen vloog hij er gelijk weer uit. Dus ik moet even kijken. Ik denk dat de Bluetooth instelling is. Denk ik. Denk ik. Ja, dat denk ik ook, ja. Die hoogspanningskabel, dat gevoel had ik ook. Klaps. Klaps. Oh, ja! Nee! Sorry, schat! Vergeet mijn hele dochter. Joep. Oh, die wacht al. Hoi, Marijn. Hoi. Vergeet nog mijn hele dochter. Ja, dan hey. Oh, ik moet nog even met mijn telefoon wel anders. Maar ik ga even bezig met een paar instellingen van die GoPro. Maar het moet kunnen. Hallo. Kom je ook gezellig? Nou, maar goed. Dus we moeten een daar nog een beter afstemmen. Oh, ga je mij vasthouden? Oeh, nou ben ik een slak. En ik kruip op mijn gemak. Hé, hey. Hè? Huh? Ja. Dan trek je mij mee. Ja, ik trek je mee, dat klopt. Dan moet ik niet zeggen. Ja, je kan ook gewoon tegen papa zeggen van. Ik ga even omdraaien. Oh, een beetje met de zon. Een beetje lastig. Dus, mooi. Kijk. Sleepdienst. Is now live. Nou, dan komt hij. Die is ook traag van begrip. Zie ik al wel. Maar wat ik zeg, ik vind nog wel een beetje, ik moet nog wel even even kijken hoe dat beter klinkt. Joep heeft de geur. Ja, Joep heeft de geur, jongens, kijk. Kijk, hij gaat naar voren staan, kijk, wacht. Nou, ga je doen. Oh, kijk. Ga je doen? Kijk, gaat hij voor staan. Daar moet ik wezen. Die kant op, zegt hij. Grappig, hè? Dat is toch geweldig? Kom maar, joh. Goed zo, kom maar. Kom. Ik denk dat een ratje of een muisje heeft gelopen. Denk ik. Mijn gevoel zegt dat. En ik, ja, wat het goede is, heb ik namelijk daar aan het eind van dit pad heb ik een ding erin gezet. Een wit stokje, maar waar is dat witte stokje nou weer? Die zie je niet.
Oh, jawel? Ja, daar. Oh ja, ik zie hem al. Hoop in. Maar ik heb geen idee hoe het beeld is nu al met de telefoon. Dus dat moet ik wel eerlijk in weten. Ik heb geen flauw idee hoe dit draait. Ik ga er nog wel even verder in verdiepen nog. Maar dat met die GoPro, dat moet wel wel. Dan moet ik even kijken hoe ik daar iemand anders krijg. Dat is het enigste. Dat is echt het enigste. Kijk, oh, nog een klein stukje dichterbij gaan we even. En dan kan hij nog een klein opdrachtje doen. Daar liggen verder ook nog twee dummies op afstand. Dus dan kan hij dan. Moet ik dan ook even maken? Nee hoor, nee, dat moet helemaal niet, want die liggen er al. Hij moet gewoon vooruit gestuurd worden. Oh nee, maar die moet lokken. Joep. Wacht even. Voet. Voet. Hallo, pannenkoek. Oh, zo weer omdraaien. Zo. Hoi. Kijk jongens. Zit die mooi, hè? Ja. Nee, die kan moet je niet wezen meer. Kom maar. Kom. Zo. Als je, die kunnen jullie denk ik niet zien. Maar daarop dat, daar staat, verderop staat een wit paaltje. Dat is te ver weg voor jullie. Er staat een wit paaltje. Daar liggen twee dummies. Dus nu moet ik hem vooruit sturen. En dan moet hij dus op zijn eigen initiatief die dummy brengen. Zo te zeggen. Nou, nee. Vooruit. Kijk wat hij doet hoor, dat is een tijd geleden dat hij dit heeft gedaan. Dus, hij gaat maar door. Hij zit nu, ja, hij is er bijna. Ja hoor, daar is hij. Nou, komt hij weer aan jongens. Mooi hè. Kijk er heen. En voor. Goed zo. Goed. Nou, dat was niet helemaal goed, hè, vriend? Nee. Oh, rustig. Rustig. Goed zo. Goed zo, jongens. Kijk, dat is al één. En dan ligt er nog één. Nou, dan gaan we weer naar de voet. Dan draait hij zich helemaal bij. Kijk. Dan gaat hij bijna netjes helemaal goed naast me zitten. Maar dat wil nog wel eens een keer een mankementje geven. Joep. Vooruit. Voet. Dit ging niet goed. Want dan weet hij dus niet wat hij moet. Ik houd mijn hand erboven. Dan richt ik de lijn waar die moet wezen. Nee. Vooruit. En daar gaat hij. Als de brandweer weer. Maar daar ligt ook nog één dummy. En die brengt hij mij nu ook nog eenmaal cadeau. En dat fluiten doe ik. Twee keer fluiten is commando, kom hier. Want anders gaat hij de andere neus op de grond leggen en dan gaat hij de bos in. Dus daarom doe ik dat. Want of heeft voor. Nee, voor. Oh, goed zo. Goed zo. Nou, en dan heeft hij zijn werk gedaan. Zeg maar, en dan krijg je even een stukje worst. Ja, een stukje. Nee. Wachten. Wachten. Nee. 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 Doe maar. Goed zo. Goed zo. Voet. Volgen. Hé, hey, Valli. Goeiedag heen. Ja, ik ga even wat vertraagd komen bij mij hoor. Want ik heb geen idee hoe dit draait. Maar dit is dus een beetje een deel van mijn andere hobby. Dus het eerste filmpje en dit is dan het tweede filmpje. Ja, Marijn. Joep. Ja, wat is er met Joep? Ja, Joep, Joep. Oeh, Joep. Ja. Ben je gek in Joep, hè? Ja. Dus jammer genoeg ging het met de GoPro niet helemaal lekker. Ik ga daar nog even naar kijken waarom dat hij de verbinding verbrak. Maar ik denk, vind dit nog wel even leuk om jullie nog even te laten zien. Oh, wat is er gebeurd, schatje? Ja, kom maar gauw, we gaan naar huis. Ze hebben de koude voetjes. Hè? Kom maar gauw meisje. Ze zijn niet helemaal voorbereid op het andere weer. Maar ik wel. Nou, jij had ook koude voetjes, dus niet. Kom, geef me een hand. Hé, hey, kom gauw liever. Dus zo, dit is mijn dagvulling, jongens. Gezellig met de kinderen wandelen. Ik pak het paaltje. En Joep meenemen. En dan gaan we.
Marijn, laat Pien nog maar even een paaltje pakken. Jij mag dat de volgende keer. Dus voor degene, de GoPro draait wel, maar het draait nog niet optimaal. Ga ik mee bezig. Dit is dus via de telefoon nu. Maar ik ga daar zeker in verandering in brengen. Want ik wil dat graag meer laten zien. Kijk, dit is een paaltje, jongens. Dat je weet, daar ligt hij. En heeft hij zo'n dikke 100 meter afstand. Heeft Joepie de dummies voor mij geapporteerd. Ja, zeker doe ik dat, Verly. Kijk, Pini is al een hele goede hulp. Hè? Hele goede hulp. En Marijn natuurlijk ook, hè? Die is mijn filmexpert, hè? Ja, alleen deed ik ook nog. Maar alleen jammer genoeg ging het met de GoPro niet helemaal, helemaal goed. Draaien. Ja, draaien? Nee, ook. Zo heb ik mijn hulpjes met het apporteren en verstoppen van dummies. Kijk, en dat doe ik al vaak. Doe ik dat zo even. Kijk hoor, ik pak even een dummy. Kijk hoor, Joep is nu bezig. Hij doet toch niks door. Flikker ik gauw nog even. Oh, helemaal wel door. Flikker ik gauw een dummy in het bos. Hop. Kijk, want hij heeft alweer een ander geur. Dus hij heeft niks door. Hij zit in de sloot. Kijk, hij is gewoon op jacht. Geweldig, hè? Wat een instinct heeft zo'n beest dan ook, hè? Kijk, daar heeft een ander beest gelopen. Kijk jongens, daar komt het van. Daar heeft een ander beest gelopen. Oh. Kijk jullie wat. Goed zo, Joep, hè? Kijk, daar ben je. Oh, ik zag toevallig een spoor. Kijk. Kijk. Daar heeft hij dus al de neus weer op zitten. Daar heeft hij dus de neus op zitten. Oh, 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 ik geef hem omhoog. Joep, voet. Voet, voet. Zoek een apport. Nou moet hij dus zelfstandig gaan rennen. Door de sloot, door de stekelbos. Ja? Nou dan maar. Zoek! Hij wist hem niet, want ik kan nou dat Marijn erdoor klester. Kom maar, loop maar naar huis. Kom maar. Loop maar naar huis. Ja? Ja, ik heb sleutel hier, denk ik. Ja. Kom maar aan. Mooi, hè? Arno, dat is helemaal goed. De groetjes, tuurlijk. Mooi, man. Even gaan. Oh, hier. En Joep is nog aan het werk. Die zoekt mooi rustig zijn dummy. Die ligt hier recht voor ons. Ja. Hé, hey, oplet waar die valt, hè? Ja, verder, verder. Daar. Daar bij die stok. Ja. Goed zo, jongen. Goed zo. Kijk eens, daar komt Joep ook alweer mee aan. Kijk eens. Zit. Zit. Rustig. Goed zo. Goed zo. Kom. Goed zo. Goed zo. Maar dat is dus... van mijn kant uit... kleine impressie van het meer gebeun en geklojo van mijn dagelijkse leventje. Hey. Killetjes, een beetje streamen, hobby met de hond. Morgen vroeg moet ik ook weer naar trainen met hem. Morgen vroeg moet ik hem 8:30 in Leek staan voor een training. En dan gaat de dag, die vliegt dan weer om. En zo ben ik altijd een beetje bezig met zijn, ja. Maar goed, jongens. Ik ga er een, nee, is niet goed, Bert Max. Nee. Ik vind, ga daarmee bezig, joh. Ik baal er wel van. Maar goed, jongens. Ik bedank jullie. Tot de volgende. Mooi.